Welkom in Marta's atelier. We hebben zojuist heerlijk geschilderd, maar er rest ons nog één taak en dat is het reinigen van onze borstels. Hoe begin je daar nu aan? Wel, als eerste wrijf je de borstels schoon in een stukje keukenpapier of een vodje en wrijf zoveel mogelijk verf uit op die manier. En als tweede gaan we onze borstels schoonmaken met olie. Dit is hier nu de Solvent Free Brush Cleaner van Cobra. Maar het hoeft het product niet te zijn. Je kan ook gewone babyolie gebruiken of iets dergelijks. Je hebt een leeg potje. En je giet daar wat olie in. En dan gebruik je opnieuw een vod of een stuk keukenpapier. Je dept je borstel in de olie. En dan ga je deze op die manier schoonmaken. Je ziet dat er heel veel verf nog in de borstel zit. Ik heb gezien bij Cobra dat ze gewoon de borstel in dit potje wrijven en op die manier schoonmaken. Maar dan komt alle residu van je verf hier terecht. En dan moet je wachten tot het residu gezakt is, zodanig dat je dit opnieuw kan scheiden van de olie. Maar ik vind het uiteindelijk makkelijker op deze manier. Dan blijft dit hier ook veel langer proper dan wanneer je echt je borstel hierin gaat gaan uitspoelen in deze olie. Ziezo. Dus dat kunnen we bewaren en voor een volgende keer gebruiken. En nu ga je deze borstels gaan uitspoelen met water en zeep. Ik heb hier nu een speciale zeep van Museo. Speciaal voor het reinigen van borstels. Je kan het ook met gewone handzeep, maar mijn ervaring leert mij dat dit toch een stukje beter is dan gewone handzeep. Dus ik gebruik deze. Er bestaan heel veel verschillende merken in die zeep. En hoe ga je nu te werk? Dus ik maak gewoon de borstel nat en ik wrijf in de zeep met de borstel en dan ga ik gaan uitknijpen. Dus ga ik de haartjes gaan wassen zoals we ons haar wassen uiteindelijk.
En dan spoel je nogmaals uit. En dan herhaal je het procedé tot je borstel helemaal proper is. Dus er komt nu geen verf meer uit de borstel. Je spoelt hem heel goed uit. Dan neem ik het tweede borsteltje. En ik doe hiermee hetzelfde. Ik neem uiteindelijk zeep uit dit potje. En ik ga dit gaan aanbrengen aan de haartjes. En dan spoel ik heel goed uit. Dan dep ik ze gewoon droog. En dan laat je ze drogen, ofwel zet je ze in een potje, zodanig dat ze met de haartjes naar boven zitten. Je kan ze ook plat leggen om te drogen, maar zet ze nooit op die manier te drogen, anders gaan deze haren krommen en eens dit in de borstel zit, dan krijg je het nog heel moeilijk uit en kun je de borstels uiteindelijk niet meer gebruiken. Ziezo, dit was een kleine uitleg over het reinigen van borstels. Hopelijk vond je het interessant en tot nog eens. Dag!